zijn, ik ga naar de 50, ik ben Fijke, 6 jaar. En ja, binnenkort maak ik weer eens een school. En ja, ik ga een heel leuke dag doen. Naar de kinderboerderij en mondgitaar. En die zus biertje. Sloma! En wat nog meer? Kom op. Oliebollen bakken. En spelen in science natuurlijk. En spelen science team. Schaatsen. Schaatsen. Knutselen. Knutselen. Dat was het. Dat was het. Hoi, hoi. Hoi, hoi.